8, vrij van Waterhoofd en Bergen, Julius 486. En het afgelopen jaar werden de Vermets beloond met eerste en tweede premies. Maar liefst 91% hadden eerste en tweede premie. In april zal hij in de zenderessuur gaan uitkomen met Jacob van der Heijden. Start en GV SPA Horses de reis van Sjoerd Meema en Reetje Sart. Hoi. Veel expressie in de draf. Een zoon van Turpent alweer Julius.